We staan hier in Amsterdam bij de IOTA meetup en we staan hier met Harm van der Brink. Welkom Harm van ElaadNL. Misschien kun je uitleggen wat het is. Wat ElaadNL is? Dat is ElaadNL is een stichting rondom elektrische auto's, elektromobiliteit. We zijn begonnen in 2009 en het idee was, want we zijn vanuit de Nederlandse netbeheerders opgericht. Het idee was, of de vraag was eigenlijk, ja, wat betekent nou de elektrische auto voor onze energievoorziening? Wat nou als iedereen elektrisch gaat rijden? Dat moet al die auto's moeten opgeladen worden. Dat moet allemaal via het energienet getransporteerd worden, via het stroomnet. Ja, wat betekent dat dan en wat moeten we daarvoor doen? Dus we zijn begonnen een beetje met het kip-ei-verhaal. Moeten we nou auto's kopen of laadpalen plaatsen? We zijn begonnen met het laatste, dus gewoon laadpalen plaatsen, om te zorgen dat mensen dan overal kunnen laden. Dus we hebben niet gekeken naar commercieel interessante plekken, maar juist in iedere gemeente een laadpaal geplaatst om te beginnen en dat steeds meer uitgebreid. Zodat iedereen elektrisch zou kunnen rijden. Tot 2012, 2013, toen zijn we ermee gestopt. Vooral omdat het eigenlijk een commerciële taak zou moeten zijn, dus dat zie je nou ook gebeuren. En waar we nu vooral naar kijken zijn eigenlijk innovaties rondom die hele infrastructuur. Wat leer je nou van die laadpalen en het gebruik van laadpalen? Dus de energiebehoeften die auto's hebben. Mensen komen 's avonds thuis, die pluggen in, die gaan laden, eten koken. Vaak tegenwoordig elektrisch. Het huis wordt warm gemaakt. Ook vaak elektrisch tegenwoordig, want we moeten van het gas af. Dus je ziet dat daar best wel een gecombineerde vraag zit op gelijktijdige momenten. En we kijken eigenlijk naar techniek om te zorgen dat we daarmee kunnen omgaan. En je ziet in het gebruik en de opwek, daar zit natuurlijk een hiaat tussen. Hè? Tussen het opwekken via zonnepanelen, windmolens en het actuele gebruik. Zowel 's avonds als winter, zomer zitten natuurlijk hiaten in. Ja, goed punt. Ja, weet je, de zon schijnt overdag en dan zijn de meeste mensen vaak aan het werk. Dan staat de auto dus of op de werklocatie, maar in ieder geval niet thuis, waar vaak mensen zonnepanelen hebben. Dus wat je wil is eigenlijk het liefst als de zon schijnt direct ook die auto opladen. En dat zou natuurlijk kunnen op bijvoorbeeld een werklocatie. Je komt daar, je plugt daarin en de zonne-energie die daar opgewekt wordt, die wordt daar direct gebruikt. Ja, dat soort technieken, daar moeten we gewoon naartoe. Dus maximaal gebruik maken van de duurzame opwek die er is op dat moment. Of misschien zelfs naar opslag. Dus als de auto's steeds meer energie op kunnen slaan. Zoveel dat je zelfs dat niet helemaal nodig hebt in een week. Dan zou je die energie ook af en toe eruit kunnen halen. Om bijvoorbeeld een hamburger te bakken. Ik roep even iets. Ja. Of in de sauna te gaan zitten. Ja. Wat maakt het dat jullie met IOTA in aanraking kwamen en met de DAG of de Tangle chain van hun? Ja, goede vraag. We keken al een paar jaar geleden naar blockchains en al die techniek. Ik noem ze vaak distributed ledgers. Ja, wat kun je daar nou mee en wat betekent dat nou? Stel dat je dat kan gebruiken in de laadinfrastructuur. En dat was niet vanuit het idee, oké, we moeten dit gaan gebruiken vanwege de hype, maar we moeten het juist gebruiken omdat het zinvol is. Want op dit moment is het zo dat als je je auto wil laden, elektrische auto, dan heb je een pasje nodig. En een pasje is bij een bedrijf en die bedrijf dat levert jouw pasje en dat bedrijf moet dan aangesloten zijn bij alle bedrijven die laadpalen exploiteren. Dat betekent dus dat alle bedrijven eigenlijk met elkaar een interactie moeten hebben, dus ook een contract met elkaar moeten hebben. In Nederland zijn we daar eigenlijk heel goed in geweest, dat is heel goed gelukt, maar als je de grens over gaat, zie je dat toch al wat complexer wordt. Bijvoorbeeld in Duitsland zelf al, onderling, als je van noord naar zuid wil, heb je bijvoorbeeld 30 laadpassen nodig om je auto te kunnen laden. Ja, dat is natuurlijk niet heel praktisch. Dus wij keken naar van wat als je opnieuw mag beginnen, je zou een nieuwe techniek hebben en wat zou je dan kunnen doen? En welke techniek zou je kunnen gebruiken om dat makkelijker te maken? Dus toen keken we naar een blockchain. We keken natuurlijk naar Bitcoin als eerste. Nou ja, qua fees niet heel interessant. Als je 10 keer meer betaalt dan dat je transactie voor het laden is, dat is niet heel handig. Ethereum kwam zeker wel in de buurt, ook vanwege de smart contracts. Maar toch, $1-2 transactiekosten, ja, dat weegt niet helemaal op tegen de laadsessie. En ook het feit dat wij bijvoorbeeld, omdat je daar juist demand en supply, dus aanbod en vraag van energie wil managen, wil je soms ook gewoon alleen data sturen. En dan wil je niet dat data sturen geld kost. En IOTA was eigenlijk een van de eerste of de eerste die geen transactiekosten had voor het versturen van bijvoorbeeld alleen data of juist ook het versturen van een kleine microtransactie. Dus zo kwamen we daarbij uit. De transacties zijn gratis, begrijp ik. Ja, de transacties binnen IOTA zijn gratis, dus iedereen kan een transactie maken. Zelfs als je geen IOTA zou hebben in je wallet, kun je nog meedoen aan het netwerk door een transactie te maken en door data te sturen. Dat vind ik het hele mooie eraan. Je geeft je gewoon alle vrijheid om daar gebruik van te maken.
Zijn er nog andere voordelen aan IOTA? Ja, IOTA is proof of work. Dus wat je ziet bij Bitcoin en Ethereum is dat er mining aan te pas komt. Nou ja, kijk, als we kijken naar duurzame energie en we willen energie zo duurzaam mogelijk gebruiken, dan is minen daar niet onderdeel van, denk ik. Dus IOTA heeft dat gelukkig ook niet. Wat bij IOTA zo is dat je moet wel een soort van proof of work doen. En wat je doet is, je moet een kleine puzzel oplossen, puur om je transactie in het netwerk te krijgen. Dus dat voorkomt eigenlijk dat je kan spammen of grote hoeveelheden valse transacties erin kan brengen. Dat is een beetje wat IOTA ook heeft, proof of work, maar veel kleiner. Gewoon een paar seconden op je telefoon bijvoorbeeld al. En het idee bij IOTA is waar Bitcoin gebruik maakt van blokken, dus echt blockchain. Dus waar meerdere transacties in één blok zitten, is het bij IOTA zo dat alle transacties als een soort web aan elkaar gerijgd worden. Dus over de tijd heen groeit dat web groter in een soort stroom eigenlijk, een soort rivier, waar iedereen, dat is de tangle, waar iedereen inspringt en gebruik van maakt. En stel dat je ermee aan de slag wil, zijn er nog kosten aan verbonden, dat soort? Ja, nee, er zijn totaal geen kosten aan verbonden. Het is open source. Wat ik heel tof vond, ik heb Solidity geprobeerd van Ethereum. Ik ben wel IT'er, maar geen echte hardcore developer. Maar ik vond het heel lastig. Misschien is het nou beter, maar dat vond ik toen heel lastig. Terwijl bij IOTA is het gewoon JavaScript. Voor mij veel makkelijker te begrijpen. En je ziet ook dat er heel veel webdevelopers zijn, heel veel JavaScript developers die daar heel makkelijk mee om kunnen gaan. Want je hoeft eigenlijk niet eens te weten dat het IOTA is. Je gebruikt gewoon de functies en het werkt. Dus dat is ook precies waarom wij zo snel en zo makkelijk eigenlijk proof of concepts en demo's kunnen maken. Ja. En zijn er nog bepaalde uitdagingen die jullie hebben gehad, zeg maar? En lag dat zeg maar in principe aan het integreren van deze nieuwe technologie? Of? Ja, we hebben echt wel uitdagingen gehad. Zeker omdat IOTA relatief nieuw is. Zijn er wel veranderingen geweest over tijd die voor ons wel uitdagingen waren. En ik denk en dat zien we nu al, voorheen was een transactie duurde misschien 10 minuten, 15 minuten voordat die geconfirmed was. Dus dat je echt, zoals bij Bitcoin, is volgens mij na 6 blokken zeker. Dus dat zou dan een uur zijn, 60 minuten. En bij IOTA was het in het begin 10, 15 minuten. En nu zie je dat teruggezakt naar 3, 2 of 1 minuut, zeg maar, ergens daartussenin. En dat is dan binnen een jaar. Dus we zien wel enorm veel veranderingen daarin en dat gaat ook heel snel. Maar er zijn zeker, volgens mij is alles op dit moment nog beta. En iemand die anders pretendeert, ik weet niet of dat helemaal waar is. Iedereen ontdekt, iedereen leert en ik denk dat we vooral ook moeten doen. Ik denk dat er hoe zeg je dat? Geen winnaar nu al is en ook niet hoeft te zijn. Volgens mij moeten we vooral samenwerken, de techniek samen leren begrijpen. En juist van elkaar leren en elkaar helpen en co-creëren om dit soort dingen gewoon gaaf en heel goed te maken. Ja. Want in principe als gebruiker merk je weinig dat natuurlijk die techniek eronder ligt, toch? Of duurt zo'n transactie dan eventjes, dus 1 à 2 minuten, begrijp ik? Nou ja, als gebruiker hoef je het niet te merken. De confirmation, dus dat die daadwerkelijk, stel dat jij geeft €1 uit, voordat er echt zekerheid is dat jij die euro ook had en ook uitgegeven hebt, dat duurt 1, 2 minuten. Maar in die tijd heb je zo weinig energieverbruik voor bijvoorbeeld met onze IOTA laadpaal. Dat kun je op zich wel negeren, wat risico kun je wel lopen. Maar zelfs dat wordt alleen maar sneller, dus het risico wordt alleen maar lager. En ik denk dat we moeten juist naar, wat ik belangrijk vind is, als we dit soort techniek inzetten, moeten we het inzetten voor dingen waar het echt relevant is. Sommige mensen riepen vroeger, en dan vroeger noem ik 5 jaar geleden, blockchain is de oplossing voor alles. Nou ja, ik zeg wel eens, blockchain is de oplossing voor helemaal niets, behalve als het echt een oplossing is. Want anders kun je beter een database gebruiken. En ik denk dat we daar ook gewoon reëel moeten zijn. Kijk, als je het pilot en probeert om gewoon de techniek te leren kennen, be my guest, vooral doen. Maar het moet wel echt meerwaarde hebben voor wat je doet. En je moet niet proberen een bestaand proces gewoon in blockchain te maken en dan te zeggen, het is beter geworden. Volgens mij werkt dat niet altijd zo, meestal niet. Oké, nou interessant. En hoeveel, wat wordt de schaal zeg maar, van deze toepassing? Want het is een fysiek apparaat, hè? Het is gewoon een fysieke laadpaal met IOTA-techniek erin of erachter. Ja. Hoeveel laadpalen kunnen we verwachten? Ja, die vraag hoor ik vaker. Dat is op zich ook een terechte vraag. Ja, wat ons idee vanuit ELAAD ook is echt kijken van wat kan deze techniek nou brengen? Wat kunnen we er wel mee, maar wat kunnen we vooral ook nog niet mee? Of waar is het nog niet voor geschikt? Of welke uitdagingen zijn er op dit moment nog? En zo hebben we het ook aangevlogen en zo is het ook. Dus we hebben dit echt gemaakt als proof of concept. Om te kijken,
ja, wat is het nou, wat is de techniek, hoe werkt dit, hoe kun je dit implementeren en hoe kan het meerwaarde bieden. We zijn geen commerciële partij, we zijn non-profit, dus we gaan ook het niet uitrollen. Maar wat ik zie is dat er wel heel veel interesse is bij partijen voor dit soort technologie en die komen dus ook bij ELAAD langs om te vragen, ja, vertel eens hoe werkt dit dan? Of mensen raken juist geïnspireerd omdat wij er zoiets heel concreets mee doen en heel concreets mee gedaan hebben. Ja. Dat ze denken, ja, maar dat kun je ook hier en hier voor gebruiken. En dat zijn de dingen waar ik eigenlijk op hoop dat mensen echt geïnspireerd raken en met nieuwe ideeën komen gebaseerd op dit soort technologie. Okay. Nou, dankjewel Harm voor dit gesprek. Nou, leuk om te zien dat er gewoon concrete oplossingen hier ook in Nederland ontwikkeld worden en gebeuren. En nou ja, veel succes daarmee. Dankjewel voor het interview.